Oké, we zijn in Kinepolis en we zijn bij... Oh, maar het is juist, hè. Er stond Deadpool 2, want we gaan de twee films achter elkaar zien. En Kinepolis doet dat blijkbaar ook echt vaak. Ah, we even aanschuiven. En heb jij de één al gezien? Ja, hè? Ja, maar ik ben wel excited om hem nog eens. Ja, we gaan hem nog eens zien, zodat we even kunnen volgen en dan ineens de 2. Ik ben net thuis van een klein evenementje en dan ben ik ook nog gaan eten met Samir en Alfredo. Het was kei gezellig. Ik heb mijn review nog niet gegeven over Deadpool. So here we go. Dus het ding is, en ik durf deze te zeggen, Deadpool 2 was grappiger dan Deadpool 1. En ik vind het echt, ik vind dat gezot, want ik vind eigenlijk altijd dat een 1, de originele, de beste blijft. Bij bijna alle Marvel films wil Iron Man 1 is en blijft. De klassieke, de gold one. Maar wat, oh my god, het is zo grappig. Wat je echt aan moet weten is zo wat uw X-Men history. Er komen heel veel mopjes voor, er komen ook zo wat, geen spoilers, hashtag no spoilers of course. Er komen ook zo wat, ja, characters aan bod van de X-Men die je dus wel, je moet dat wel weten. Dus je moet niet per se alle films gezien hebben, maar je moet wel weten, zo, waarom staat die X van X-Men, wat is er met dat mansion. Een beetje zo de standaard characters, zo de 5 à 10 echte, like de basic X-Men. Er komt een liedje nu voor van Celine Dion, Ashes. Ik ben dat echt al heel de dag non-stop aan het spelen. Dat is zo mooi. De film is echt heel leuk, heeft ook een heel leuk einde. En de aftiteling zijn 2 korte stukjes direct nadat de film gedaan is. Dus je moet niet volledig de aftiteling zien. Wij zijn obviously blijven zitten. Ik ben aangekomen in Antwerpen en het is super druk. Ik heb geen idee, het is een donderdagmiddag. Wat is er aan de hand? Het verlengd weekend is toch pas vanaf maandag. Maar ik rij hier mijn standaard parking binnen en er was letterlijk nog maar 1 plaats. Also, waarom lijk ik op een bomma opeens? En ja, ik heb geen make-up aan, ik ga nu naar een evenement. En ze hadden gevraagd of dat ik model zou zitten, zodat de make-up artist het kon uitleggen. En ik mocht geen make-up aan doen. En het gaat ook met vegan zijn. Maar ik kan nog niet te veel vertellen, ik ga het gewoon allemaal daar vloggen. Maar dus ja, no make-up. Oké, dus ik heb nog altijd geen make-up aan, ze gaan met mijn sminkje. Jilke, jij bent hier iets aan het doen dat vegan is. Maar dat is wel echt gewoon... Nee, dat is gewoon lekker. Dat is gewoon echt lekker. Maar dus alles op tafel is vegan. Kijk, ik ben echt in heaven. Wat zit erin? Dit is allemaal vegan. Dat zijn koekjes, dat is een taart en dat zijn chocolaatjes. Cacao. Wat nog? Ik met melk. Amandel. Gember. Dat is lekker. Oké, we gaan tasten. Dus ik ben zo blij. Ik ga ze bieden met Tim als ze nu haar make-up doen. Ze biedt in een vlog steken. Maar die heeft dus ook een boek, Forever Young. En daar staan ook allemaal vegan receptjes in. Oké, wacht. Here we go. Zo lekker. Ik heb echt al lang geen pralines meer gegeten, omdat ik dat gewoon niet mag eten. Ik ben een hele dikke buik, dus ik vraag aan mijn broer, is die zwanger? Ja, die gaat laat met ja, ik verstond de helft niet van wat die mensen zijn. En ik zie de koe op een bepaald moment op een dag heel raar doen op de wei. En die was dus aan het werpen. Dus dat kalf komt erop. Ik heb met mijn zoon naar de draad gelopen. Oh, kijk, het kalfje. Stadsmeisje, weet ik veel. En dat kalfje is er nog niet uit. Die koe draait zich om aan dat kalf te snuffelen. En die boer komt af met een kruiwagen. Die smijt dat kalf erin. Maar echt hard, hè. Niet zo van, we leggen het pasgeboren kalfje. Dat werd daarin gegooid. En ik zeg zo, wat is er? Is het niet goed? Ja. Ik dacht dat dat een ziek kalfje was. En dat... het is een stier. Hup, het was een stier. Hup, met dat kalf weg. En die koe liep achter die boer. Die liep daar achter haar kalf. Die draad ging dicht. Die koe stond daar te loeien. Want een loeiende koe, een koe loeit alleen om te communiceren met haar jong. Een loeiende koe is niet een koe die gemolken moet worden. Dat is een koe die haar jong roept. Dus elke koe die loeit, is een koe die op haar kind roept. En ik heb die koe dus, die specifieke koe, 3 dagen horen huilen. Dag en nacht. Dat kalf wordt weggebracht, een stier gaat naar de vetmester. Dan wordt dat ondervoed, want dat krijgt slechte voeding om blank vlees te houden, voor kalfsvlees.
Is dat een koetje, een meisje, dan mag die ook niet bij mama blijven. Die wordt weggehaald en die wordt gevoerd met poedermelk. Want de melk is voor de mens. Ik ben Martien hier bij mij en ze heeft net heel haar lezing gedaan. Het was super interessant. Dit is trouwens haar boek, waar ik ook keiveel receptjes in ga vinden. En je hebt ook een YouTube kanaal. Ja, maar 10 minuutjes. Dus maar en dan zeg je 10 minuutjes. Ja, daar. Als je hierop klikt, gaat het vinden. Ja. En even wat duidelijk, die video's zijn niet 10 minuten. Dat dacht ik eerst. Die duren 3-4 minuutjes. Vroeger duurden ze wat langer, nu zijn ze kort en krachtig. En Martien is dus volledig vegan en ook is gewoon super healthy. Dus voor al mijn vegan girls, ga ook even naar haar Instagram, zal dat hieronder in de bio zetten, want het is allemaal super interessant. En Romy en ik zijn echt even weg. Ja. Het was gezellig. Ik vond het ook heel tof om jullie te ontmoeten. En ja, ik zou zo zeggen, ik ga voor Forever Young, maar je kunt niet jong genoeg beginnen. Voilà, Martien. Go check it out. Lily is hier weer bij mij. En Lily, wat is uw Instagram handle? Instagram handle. Often referred to as your handle, a username is the name a person uses on Instagram to define their profile address. This may be any configuration that does not have to relate to their actual name. So, Jullie Joan Roberts. Oké, deze was gewoon even een mopje vanuit de bodybloggers die gezien hebt. Lily wist niet wat een Instagram handle was. En hij heeft heel veel reacties uitgelokt. Dus vandaar. Het is dus uw naam zo dat je intikt om iemand te vinden op Instagram. She googelt het vaak. Know your stuff. Dus wauw, ik zie niks. We zijn bij Bocadero. En Kenneth is vanaf nu slightly vegan. En ze komen rond met pizza's en ik straks vegan. En they made me one. Is het lekker? Zie. Burger is with soy and paprika. Some maple syrup. Franse basilicum. Heel licht gefermenteerde kimchi, maar met dropkruid. Leuke toets. De koolrabi zit er ook. Thaise koriander bij. Het pakket is volledig niet vegan bij de lijst. Ah ja. Jammer. Zij hebben dat zelf. Ja, ze wilde. Ja. Oké, nou wat kijken we nu? Vegan smeltkaas. Vegan, kruiden, loopbroodje, met smeltkaas. En liefde. Ja. Hoe lang hebben we geen loopbroodje gegeten? Ja. Het is vandaag zaterdag, ik zit inderdaad met Jacca en Lily. What's up? En ik heb echt nog nooit zo hallo gezegd. Nee, ik dacht kijk, dat zijn jullie van de live dingen van jullie. Ja, cool. Mijn Dutch was heel lelijk, dat ik zie. Ik ga direct vertellen waarom we zijn in Gent, ik ga direct vertellen waarom, maar de Royal Wedding is bezig en ik kan niet volgen. Dus ik heb iemand die live report en alles doorstuurt van de livestream. Moet ik je Britse report doen? Yes, please. Oh my god, je kunt dat stemmetje zo opzetten. Ik ga het doen. Oké. Lily, live from the Royal Wedding, go. In exactly 9 minutes, at 1 p.m, following the service, the couple will arrive and travel around the Windsor in a horse-drawn carriage, providing an opportunity for members of the public to see and join with the celebrations. We will wait 9 minutes in absolute silence until we see the beautiful bride with her beautiful dress. Ik ben excited! Maar binnen 9 minuten zitten wij al binnen, want wij gaan nu naar een vegan opening van een vegan food place hier in Gent. Even excited als de wedding. Even excited als de wedding. Even lekker als de wedding, want die hebben geen vegan cake daar. Maar ik denk wel dat ik dat graag zou willen proeven. Maar ik ga de naam hier zetten, ik kan het waarschijnlijk niet uitspreken, want het is Giui. Giui. Nee, Giui. Stay tuned! Hallo. Voilà. Oh, kijk, ze hebben paai, Jacca. Oh, kokoballs. Oh, ik vind die kopen die tekstjes. Ja. Zeg dat nog eens in het Engels. In British. For the royal wedding. What is the menu?
Darling, the royal breakfast at Gooey. Gooey contains juices, sweet treats, smoothies, soups, smoothie bowls, and toasts. Because health is the new wealth. Dingen zijn dicht. Ga beter zijn zo te snijden. Dit is guacamole met tomaatjes en wat ligt daar bovenop, denken jullie? Is dat niet zo ayana? Ja, ik denk het. Super lekker en deze is hummus van zongeroerde tomaatjes. Energy balls. Is dat ieder zo'n kom of? Ja. Ik denk het. Maar nu gaat het samen te zijn. Lekker.